Futuro mi razón y equivocación, mi que logro un lugar y dignidad de mi sociedad. Mi mesterta mi mesterta mi mes, sogno sognata simile lo che mi dà, acana mi son, ma ne ma desea, y no porta bon pon otro, acto negligia mi mesterta mi mes, mi que tan feliz, mi que entrega mi libertad pa' un glorioso mañana, mi orgullo fugaz, un mundo pa' conquistar, ta guarda arriba mi portero de llamar, y mi no que queda atrás, tanta oportunidad, tanto en mi por triunfar, lo mi sigue por va, si me extermino baizo, o ayudo de Dios, no me enfrenta maldad y celebra bondad, mi mester ta mi mes, mi que ta mi mes, cultur mi fe, amor cu valor, di queda mi mes. Mi mesterta mi mes, mi que ta feliz, mi que entrega mi libertad pa' un glorioso mañana, mi orgullo fugaz, un mundo pa'. Goedemiddag. Ja. Goedemiddag, welkom bij deze openbare zitting van de Master Examencommissie van de Graduate School Life Sciences van de Universiteit Utrecht. Wij zijn hier vandaag om de diploma's uit te reiken aan zo'n 25 studenten. We doen dat in 2 sessies. Nu zijn het er 9 en straks volgen wij een andere sessie nog wat meer studenten. Ik wil u even voorstellen aan degenen die hier op het podium zitten. Aan de tafel zit een delegatie van de examencommissie. Links van mij, en dat is dan van u rechts, zit professor Corné Pietersen. Hij is hoogleraar bij de faculteit Biologie en lid van de examencommissie. Rechts van mij, ja nou raak ik dus helemaal van de kop. Rechts van mij en voor u links zit mevrouw Gunnar de Laver, een van de ambtelijke secretarissen van de examencommissie. En mijn naam is Maria Zonderland. Ik ben werkzaam bij de afdeling medische fysiologie van het UMC Utrecht. En daarmee vertegenwoordigen wij de examencommissie die verder ook leden kent uit de farmacie, diergeneeskunde en nog wat uit het UMC Utrecht. Achter mij zitten ook enkele mensen afkomstig uit de opleiding. Dat zijn de begeleiders van de studenten die vandaag gaan afstuderen en die een toespraak zullen houden op het moment dat zij aan de beurt zijn. Zoals ik al zei, er gaan dus een stuk of 20, 25 studenten afstuderen. En ja, voor een deel van hen betekent dat niet alleen het afscheid van het studentenbestaan, want het is nu het einde verhaal met het studentenleven en het harde leven van een medewerker gaat beginnen. Een deel daarvan zal dat leven gaan invullen hier aan de Universiteit Utrecht. Een ander deel vertrekt en heeft elders een baan gevonden of is nog op zoek, maar gaat daar aan verder. Het klinkt natuurlijk een beetje triest dat afscheid nemen, maar toch vinden wij dat het wel een reden is voor een feestje. En omdat we het altijd feestelijk willen houden, hebben we het ook nu de laatste jaren houden we deze uitreikende sessies in de aula van de universiteit.
een van de feestzalen die deze universiteit kent. De bouwstijl van deze zaal is een combinatie van de gotische stijl van de Domkerk, want daar staat hij vlak naast. Maar het heeft ook de kenmerken van de neo-renaissance, dus het begint een beetje uit de middeleeuwen naar de renaissance toe te gaan. De aula is ook het oudste gedeelte van het academiegebouw en bestaat sinds 1462. Dus de bouw is al ergens in 1450 gevonden. De aula heet ook, dit is een andere naam ook, de Unie van Utrechtzaal. En in deze zaal werd in 1579 de Unie van Utrecht ondertekend. Nou, voor het geneeskundige aspect van het geschiedkundige aspect van het geheel. Dat was dus in de tijd van de 80-jarige oorlog, waarin de Nederlanden zich aan het bevechten waren tegen de katholieke Spaanse overheerser. Maar zoals wel vaker was de oppositie sterk verdeeld. En je had dus duidelijk een onderlinge strijd tussen de noordelijke en de zuidelijke gewesten. En in 1579 heeft toen Willem van Oranje het verbond gesloten tussen de noordelijke gewesten en dat gebeurde in deze zaal. En dat verbond wordt door historici ook beschouwd als de basis voor de staat der Nederlanden. Nou, en nou, de mastertitel is al heel wat, maar om die dan ook nog toegekend te krijgen op deze toch historisch waardevolle grond, is toch iets wat je wel mag vieren en moet onthouden. Bij een feest horen ook cadeautjes. En we geven ook een cadeautje aan de mensen die afstuderen. Het cadeautje staat hier voor mij, althans een voorbeeld natuurlijk. Het is een bouwpakketje. Het zit in een doosje, maar je kunt het zo makkelijk in elkaar zetten. Ik haal alleen even dit eruit. Het is een symbolisch iets. Je kunt het zien als een persoon, een mens, met hier het hoofd, met hier het kroontje, wat eigenlijk een deel is van de Sol Justitiae, het wapen van de universiteit. De romp heeft met een beetje fantasie, dat is heel belangrijk voor de life sciences studies, de vorm van een DNA-streng. Een DNA is, zoals je weet, de bouwstenen van de genen. En dat is toch de basis van alle leven en alle wijsheid die wij in ons hebben en met ons meedragen. En dan de beentjes, die vormen een U'tje. En dat is de U van Utrecht. Kijk. En zo kan het dus heel goed dienen als presse-papier of een mooi beeldje op de schoorsteenmantel. Wij hopen dan dat degenen die hier afstuderen ook met dit beeldje, nog wel even in positieve zin, blijven terugdenken aan de universiteit en aan hun studententijd. Ik zal straks uitleggen hoe we verder gaan met het uitreiken van de diploma's. Ik ga nu eventjes heel kort het woord richten tot de gasten uit het buitenland. I would like to say welcome to you to this graduation ceremony of the Graduate School of Life Sciences. I would like to introduce ourselves to you. On my left hand is Professor Corné Pietersen. He is a professor in the Faculty of Biology. And on my right side is Dr. Gunnel de Laver, and she is the Secretary of the Board of Examiners. And my name is Maria Zonderland. I'm a medical physiologist in the University Medical Center Utrecht, and I'm the chair of the Board of Examiners. And in the row behind us, you can see the supervisors of the graduates who will deliver their speech after I have said so. I will now continue in Dutch in order to explain how the procedures go for the graduates. But then I think it's so easy that I don't have to repeat it in English, because just look and see and do the same as the one we did before you, and then everything as well. Maybe it's useless to say, but please switch off your mobile phones. Nobody does, so they're all switched on. Thank you. Nou eventjes verder met de uitreiking. Het gaat als volgt. Ik roep zo meteen iemand naar voren, een van de studenten. En die wil ik dan vragen om
hier gaan staan en dan mag je met de rug naar de examencommissie gaan staan. Dat is niet beleefd, maar dat is je vergeven. En een beetje met het gezicht naar de zaal en je mag naar de spreker kijken. Maar het is dan wel zo leuk voor de zaal dat ze jou kunnen zien en kunnen zien hoe je reageert. Of je het wel leuk vindt of niet. En dan zal, ondertussen staat de spreker daar natuurlijk ook al en ik zal de toespraak houden. Die mag je dan als eerste feliciteren. En dan wil ik graag dat je hier naartoe komt omdat daar je diploma klaar ligt en dat moet je tekenen. Zonder handtekening is het diploma ook niks waard. Dus dat moet wel even gebeuren. En dan willen we graag dat de examencommissie je vervolgens kan feliciteren. Dus dan even ons de hand schudden. Dan mag je terug naar de plaats en roep ik de volgende op. Oké. En u mag gewoon tussendoor lekker applaudisseren, want het is best een prestatie om hier je diploma op te mogen houden. En Priscilla zal worden toegesproken door mevrouw Mieke Lumens. Zo, Priscilla. Mooi dat je hier staat. Ik ben vereerd dat ik je mag toespreken. Het was voor mij een mooie aanleiding om eens terug te kijken naar de afgelopen jaren. En ik ben erachter gekomen dat we elkaar al langer kennen dan sinds je deel uitmaakt van het masterprogramma Toxicology and Environmental Health. In je bachelor heb je het vak Milieu, Arbeid en Gezondheid bij ons gevolgd. Dus dat betekent dat je al een paar weken op de afdeling rond hebt gelopen. En dat we al de kans kregen om je wat beter te leren kennen. En mocht jij het vergeten zijn in die periode, het bewijs dat heb ik hierbij me. We hebben een PR-folder en daar staat een foto in. Als je heel goed kijkt, dan kun je jou herkennen op een van de foto's over het onderwijs. Dus die mag je zo hebben, die folder. Maar het gaat niet over zo lang geleden. Het gaat vandaag over het afronden van je Master Toxicology and Environmental Health. En zoals jullie als publiek hebben kunnen horen, zo'n praatje dat wordt af en toe gehouden door een begeleider die precies weet wat er in 9 maanden of 6 maanden zich heeft afgespeeld in de ontwikkeling van de masterstudenten. Nou, ook voor mij geldt dat jullie geen saillante details hoeven te verwachten. Ik ben ook coördinator van het masterprogramma en heb dus een wat groter beeld gekregen van de studie en de ontwikkeling van Priscilla. Ik ben coördinator van het masterprogramma Toxicology and Environmental Health, een hele mond vol. Het is een heel breed programma waarin je studenten zich met allerlei heel uiteenlopende onderwerpen kunnen bezighouden. Ons onderzoeksterrein dat strekt zich uit van onderzoek naar allerlei stoffen die reprotoxische eigenschappen hebben, maar toch heel veel gebruikt worden omdat ze ook andere eigenschappen hebben, bijvoorbeeld omdat ze brandwerend zijn. Maar in onze groep wordt ook onderzoek gedaan bijvoorbeeld naar de effecten van luchtverontreiniging en wat die voor gevolgen kunnen hebben voor de gezondheid van de hele Nederlandse bevolking. En ik weet dat er nog heel eventjes plannen zijn geweest dat jij misschien wel naar Curaçao zou gaan om een vergelijkbaar onderzoek te gaan doen. Dat is helaas niet verwezenlijkt. Nou, maar je hebt een hele andere keuze gemaakt uit dat enorme scala aan onderwerpen. En toen ik het lijstje zag van onderwerpen waar je mee bezig hebt gehouden, is er toch een heel duidelijke lijn om te herkennen. Die had jij vast al vanaf het begin voor ogen. Voor mij niet, mijn viel die pas recent heel duidelijk op. Er is een duidelijke focus op 2 onderwerpen. Het gaat over hormoonverstorende stoffen en obesitas. En op het eerste oog heeft dat misschien niet heel veel met elkaar te maken, maar het blijkt toch anders te liggen. En je hebt je heel ondernemend opgesteld en heb je niet beperkt tot Utrecht en de Universiteit Utrecht, maar je bent gaan zoeken naar de plaatsen waar het onderzoek gebeurde wat relevant is op deze terreinen. Je bent wel begonnen bij de Universiteit Utrecht bij het IRAS, waar je 9 maanden onderzoek hebt gedaan naar de relatie tussen het gebruik van de fytoestrogenen die gebruikt worden om overgangsklachten te beperken en de relatie van deze stoffen tot borstkanker. Nou, dat was een 9 maanden onderzoek wat je met goed gevolg hebt afgerond. Daarna ben je een beetje buiten de deur gaan kijken. Het RIVM, het Nederlands Instituut voor Volksgezondheid en Milieu. Niet heel ver hier vandaan, maar toch buiten Utrecht.
waar je onderzoek hebt gedaan naar iets wat misschien in de toekomst wel heel belangrijk wordt. Het verschil in distributie van chemische stoffen tussen obese en slanke individuen. Nou, obesitas is een probleem waar Nederland en niet alleen Nederland mee worstelt. En wellicht heeft dat ook gevolgen voor allerlei regelgeving op het gebied van chemische stoffen. En toen kwam de verrassing voor mij in ieder geval, het feit dat je die twee onderwerpen, die hormoonverstorende stoffen en obesitas, kunt combineren. Nou, en je hebt een plek gevonden in Nederland waar dat kan. Je bent naar de VU in Amsterdam gegaan en hebt daar een scriptie geschreven over dat onderwerp. Je begeleider in Amsterdam was dokter Juliette Lekner. En zij had hier graag willen zijn, maar kon helaas niet komen vandaag, maar zij heeft wel een berichtje gestuurd. Dat ga ik integraal voorlezen. Dus nu komen de aanhalingstekens van het citaat. Priscilla, je hebt zelf contact met mij opgezocht nadat je over mijn EU-project Openlex had gelezen op internet. Je hebt een enthousiaste mail naar me gestuurd omdat je op zoek was naar een begeleider voor je literatuuronderzoek. Dat initiatief vond ik heel benoemenswaardig. Je hebt op het Instituut voor Milieuvraagstukken van de Vrije Universiteit Amsterdam gewerkt, een literatuurstudie gedaan naar het verband tussen prenatale blootstelling aan hormoonverstorende stoffen en obesitas bij de mens. Priscilla, je hebt uiteindelijk veel meer dan de 5 weken die ervoor staan aan het literatuuronderzoek besteed. En niet omdat je niet op gang kon komen, maar omdat je wilde laten zien dat je een doorzetter bent en graag heel erg goed werk wil afleveren. Je bent intelligent en kritisch en hebt een bijzonder leuk karakter. Het was echt fijn om met je samen te werken. Je bent het zonnetje in huis, met een mooie big smile en een aanstekelijke lach. Je bent erg open en geïnteresseerd in anderen. Uiteindelijk heb je een 8 gekregen voor je literatuurscriptie, waaruit je kunt afleiden dat zowel ik, en dan praat ik dus als dokter Lekner, als je EU-begeleider Frans van Knapen zeer tevreden waren. Ik wens je alle goeds in de toekomst en ik weet zeker dat je met je combinatie van brains en charme het ver zult gaan schoppen. Hier houdt het citaat op, maar aan dit soort positieve woorden is natuurlijk weinig toe te voegen. Je bent klaar met je master, het is tijd voor de volgende stap. En ook hiervoor geldt dat je weet wat je wil. Je bent op zoek naar een onderzoeksbaan, maar wel een waarin je verworven kennis meteen kunt toepassen. Met jouw achtergrond en instelling moet het lukken om die te vinden. Dus Priscilla, ik wil je van harte feliciteren met het behalen van je master. We maken samen met je familie en vrienden vandaag een mooie dag van. Gefeliciteerd. Kersten, zou jij naar voren willen komen? We staan hier naast Priscilla Martinez. Priscilla, masha bien. Masha, dankjewel. En jouw eerste reactie, hoe voelt dat? Ja, het voelt gewoon mijn harde werk van al die jaren. It has paid off. Dus zo voel ik me. Ja. En wat zijn de plannen? Wat heb je precies gedaan? Ik heb een Master Toxicology in Environmental Health gedaan. En wat houdt dat in voor de gewone mens? Nou, dat houdt in dat je gaat kijken naar de effecten van stoffen in de omgeving, in water, lucht, eten, in het milieu in het algemeen, en wat voor effecten dat hebben op onze gezondheid. Is dat in een heel kort samengevat. Weer een Judy Corsau die in Nederland afstudeert. Hopelijk eentje die teruggaat. Want als wij kijken hoeveel er elk jaar in Nederland blijven, mensen waarin wij geïnvesteerd hebben vanaf de geboorte of vanaf de baarmoeder eigenlijk, dan kijken dat zijn ontzettend grote bedragen. Dus op het moment dat ze in Nederland blijven wonen, zijn dat elk jaar
financiële bijdrage die de eilanden leveren aan de hele economie van Nederland. Priscilla, wat ga jij doen? Ik wil terug. Zeer zeker. Ja, en wanneer gaat dat gebeuren? Misschien dit jaar, volgend jaar. Maar ik wil eigenlijk zo snel mogelijk terug met mijn expertise en mijn kennis daar een bijdrage leveren aan het milieugezondheid op het eiland. Nou, we zullen straks wel even doorpraten. Ga even lekker met je familie. Is goed. Even lekker knuffelen en gezellig zijn. Ja. Wij spreken elkaar zo. Ik zal straks ook even met je ouders praten. Is goed. Hartstikke bedankt. Pas bien. Oké, dank je. Dat was Priscilla Martinez. We praten straks met haar verder. Zij is een van de, wat wij noemen de Judy Cursaus, die afgestudeerd is aan de Universiteit van Utrecht. Iemand waar we ontzettend trots op kunnen zijn. Jammer genoeg wordt er de Antilliaan, de Curaçaoenaar, nog altijd negatief in het nieuws gebracht wordt. Wij van NOS TV brengen het goede nieuws. Er zijn voldoende succesgevallen. Maar als we moeten wachten op de Nederlandse media, dan zal dat nooit gebeuren. Wij brengen deze berichten voor u, zodat u kunt zien dat er ook zeer succesvolle Judy Cursaus, Judy Aruba of Rubiano, Bonaireano, Antillianen zijn. Wij brengen het voor u. U was vandaag hier niet in Utrecht. Maar NOS TV was er wel voor u in Utrecht en brengt het bericht naar u. Señora, masje pa bien? Masje, dank u meneer. Con je gevoel daar? Echt emotionaal. Dus tranen en dat nee. Wow, nada extraño. No. Ti imagina lágrimas de alegría correcto. Sí, el acorde es un ticket, dus me está hopi contento. Dus Priscilla is mucho más inteligente. Esta manera de ver zonnetje in huis. Dus el hace su best bonus, está hopi contento. Está pasando también nos best para nos abini, para nos complacir. La que me llama etata, bien cerca, tata. Con el gevoel dat ze etata. Bom, algo tremendo. Me acabo de mirar tu malogaki. Nossa, Priscilla está mucho muy que a mí personalmente a conocer Fedila llega a Holanda, estaba casi vizinha de milhão de criança, que man estaba un tiki milhão durante su temporada aquí. Esta llama mi pa também, mientras espero volver a jaloerse, que man esta un tiki un tata tawag nang mientras tanto que estaba estudiando. Mayor nang sumamente orgulloso. Seguro. Nós temos Priscilla bisa worry, esta by back. Me espera que esta haja trabalho pessoal que também por bem back para bem sostener seu país. Porque é mais ganha de bem pessoal bem tra. Tremendo. Nós também. Tremendo. Nós também espera que esta by back. Desafortunadamente, maneira nós bisa worry, hope de nós Jonan de Terra para queda contribuir aqui na Holanda. Vamos esperar que esta back tá onde que nós lo sigue su desarrollo nang, nós sigue de Clifford também, nós sigue tour e hobby nang, kunang success stories nang, kutamba nós temos que reportar 13 para tour gente wake. Seguro. Esse é o mamu é? Sabe que tá mais é engenheiro Ana Claire Schoop Martinez. Ok, mas para bem também. Como te sente como é o mamu é agrado? Well, nós temos dois diplomas de universidade de família, dus I'm denk ik hope upgrade. Uma pergunta sumamente gevoelig. Aqui of Aya? A mim também vai cortar o back. Eu sei que de que temporada você está piano? Aqui 4, 5 anos. Dus ahora me cabe especializar me também trabalhar na cortar o back. O que você está fazendo? Eu aqui me estou bezig trabalhando em direção de PhD, de klinische chemie. En de ormica que se imita bij Tranacosselwerk. Hopelijk naar hospitaal of ADC. Depende. Nós por aqui é dos Jucursaus não quadrado, Priscilla, surmamos família não sumamente orgulhoso, contento, algumas lágrimas de alegria a correr e nada para sumo contento. Aceita, casa, mas nós temos a worry que que vai back Cursau, então com é casa mesmo pensa. Igualmente, nós trabalhamos com Corsau seguro. Agora acaba de assistir 3 estúdios. Nós trabalhamos com planeado, com reglar. A conversação não cana acaba com o partido na Corsau. Que é quizás que não mira e tem que plano tá vigente que tu vai. Então nós estamos na caminho. Mas nós só aqui na diferente juditeira com estudia aqui, que está bezig com o PhD, outra gradua, outra estudando, que está vai back. Maar nang pota exemplo de mais nos juna de terra de tour e 6 islas nang kuta Cursau, Aruba, Sint Maarten,
Bonaire, Station, Cusaba, oraba, estudia que não vai contribuir no desenvolvimento, maneira é mama abisawore, vai contribuir no desenvolvimento do país. Então, durante o estudo, solamente não há invertido. A inversão a começar, fedia botava dentro em matriz de mama. Fedia baba escola, riba bo isla, se tu inversão com awardo assim. Daí é o momento de não puntra, que o país tem pabo, para puntra bo mês, que ami para contribuir no desenvolvimento de meu país. Aqui rato nós seguimos papi kunang, tabat dia nós quer que nós trabalhe dentro tuin, trabalhe dal e drinks, desafortunadamente a decisão cai outro, a outra cai antigi. Pero nós parar aqui dentro, mais ameno dentro banda de aula de Universidade de Utrecht. Nós parar aqui bandi pessoa que não somente me conhece como Efrei de Bruxelas, mas também membro de nossa diretiva de MAP. A beurt de Bruxelas. Sim. Então, de Clifford também. Esse está aqui 2 lunas. De junho, a mim também está parada em mesma sala aí, que é mesma cerimônia. Como vai experienciar esse sentimento que a Bruxelas a gradua? É de maneira peso está cai, febo, uma alegria. Como você sentir? Sowieso muito mais orgulhoso mesmo. Como vrij acaba master, dus met master in casa. Dus ook ik heb nog 2 master in casa. E por ter dificuldade, so agora vou toxicology ela estudia. Tem papiamento simples, nós temos estudo de veneno, que vai mesmo estar goed op mijn hoede. Bisa tem que comportar-se mesmo, mas bonita, passou sofrer a estudar coisas de veneno. Sim, toxicology, caso eu bisa da geefkunde, sei lá. Pero não, me está sumamente orgulhoso com ela. Master aqui, então de maneira que ela também. Clifford também está dinang que também back, é de hora da claro. Despeito de 2 lunas que ganha su Sim, não, me que vai back. Esse tava também plano foi dia mabini, para me vai back agora me acaba, então o que acaba me está buscando trabalho na Corsou, em diferentes setores. Me está papiando com ele de Carmabi, acaba plus meu papi com ele de governo, plus me vai personal a casa de Corsou. Abisa nang mabay yung Bruxelas também, abisa nang nós acaba estudar, até nós sei veio aqui nós está buscando trabalho. So que me está guardando contexto em uma casa de Corsou para nós para buyback. 3 nós atende awe. 3 Judy Corsou com tem intenção de buyback. Mas nem abisa laganang ta exemplo, lagmaran mais possibilidade para trabalhar na desenvolvimento de nosso país. Clifford, mas eu também também de minha banda e nosso papi mais grato. Ok, thank you. Agora nossa wak e nosso papi com diferente de nós, eu na de terra, com a gradua, com está graduando, com está bezig com seu PhD, para entrar hora na back, na clara para vai back nang país, para vai back Corsou. Mita sua apelação na tour gente, riba cada onde isla nang. Na momento como eu de terra a gradua, ela acaba, e também back seu país, para bem contribuir no desenvolvimento de seu país, receber como braça nang abrir, nang ta é futuro, ta nang ta vai contribuir na êxito de país. So nang, abrir o braça, receber cada de nang, ora na bem back. Não é 3 não que só. O tour é tanto não. Quando também dá um momento bem back no país, mão abrir, braço abrir e será na mesma braço. Para não contribuir no desenvolvimento do bom país. Pawe atrapabo. Para nós TV, atrás de câmera, Tico Voz e a mi servidor Raymond Labat. É um prazer.